invisible. And I noticed with the silence in the storm, when it's overflowing, in the light and in the dark, when you thrive, in the middle of the chaos and quiet, we come alive. Ik ben Marieke, ik ben 17 jaar oud en ik gebruik de artiestennaam Mel. En ik schrijf van kleins af aan, schrijf liedjes. En dat is begonnen op een klein speelgoedkeyboardje dat ik van mijn broertje gejat heb. Ik heb mezelf nog gitaar aangeleerd en ukulele en ja, daar is mijn muzikale avontuur begonnen allemaal. Ik doe mee aan muziek en deze categorie betekent heel veel voor mij. Ik sta ermee op, ik ga ermee naar bed. Ik doe het elke dag. Er is echt geen dag waar ik niet bezig ben met muziek. Dus dat is echt wel een onderdeel van mij. We live in the spaces between, where no one ever finds us and we'll never be seen. And when they ask, oh, we'll answer all the same. We say we live in the spaces between, where no one knows my name. Ik heb vorig jaar voor de eerste keer meegedaan, dus dit jaar voor de tweede keer. En vorig jaar was het nog allemaal een beetje nieuw. En ik stond te trillen op mijn benen, was helemaal nerveus, dus het ging niet helemaal soepel. Maar ik vond het wel heel leuk dat er allemaal mensen waren die ook van muziek hielden, die ook muziek schreven. En dat was gewoon heel gezellig om mee te praten en om alles te kijken. Dat vond ik echt geweldig. Kunstbende, dat betekent best wel veel voor mij. Want ja, kunstbende haalt wel echt het uiterste uit je. Dus dat vind ik echt belangrijk. We live in the spaces between, where no one ever finds us and we'll never be seen. And when they ask, oh, we'll answer all the same. We say we live in the spaces between, where no one knows my name. Niet bang zijn om op te geven. Zeker niet. Want iedereen daar is echt heel lief en je krijgt heel veel goede feedback ook. En ik heb zelf ook lang getwijfeld of ik mee zou doen. En ik heb vorig jaar dan voor de eerste keer meegedaan en ik vond het echt een mooie ervaring. Dus ik zou zeggen, niet twijfelen en het gewoon doen. We are the spaces between, no one ever finds us and we'll never be seen.